Op een gegeven moment dan wil je echt warrig ervan. En dat is moeilijk, is zeer moeilijk. En vooral ook met Melle. Melle die is jong en die is energiek en die wil van alles. En dan wordt er aanremmen om te leven. Hè? En dat is net goed voor Melle. Het is een zwiere dobber voor Heid Wiebe en zoon Melle Prins van restaurant en partycentrum Al Duts in de Westereen. Al Duts, vlakbij het spoor, is al jarenlang een begrip in de regio. Heid Wiebe startte op in jongetje 66. Melle nam de boel 4 wielien oer. Met grote ambitie. Maar toen kwam 2 in corona. De machteleerziet is grut. Als zij het draait net of het wil net, om een bepaalde reden. Ik zei altijd maar kijk keren, we bakken alles niet zo zwart, dan wist bij het probleem leidt. En dan kerst dat invloed op uitoefenen. Ja. En dit is iets, dat vind ik het moeilijkste. Je kerst geen invloed uitoefenen op het probleem. Hoe graag als dat worst. Dus, en dat maakt het me eigenlijk heel onrustig. Ik denk van ja, normaal denk ik van, de agenda wordt aan de lege kant. Ik maak een nieuwsbrief komen, we maken wat social media dingen doen, we maken een flyeractie doen. Maar de kerst nou doen, let het was, maar het zorgt net voor een verbetering van de situatie. Heid Melle werkt het al een skof lang mij op een eftergroen. En zocht mij pien in het hoe het nou gaat. Het is een stukje levenswerk waar je dus altijd met 100 punten inzet draait en werkt. Ja, nu wordt het uiteindelijk door een vervelende situatie wordt het dus onmogelijk maken. En dat is net alleen de beurs, dat is overal zo, maar het is vervelend. En daar moet je proberen doorheen te komen. Financieel, geestelijk vooral, want dat is belangrijk, geestelijk. Ja, dat is het allerbelangrijkste. Je wordt depri ervan. Ja. Financieel docht het dus zeer, maar mentaal nog volle meer. Maar ik zelf kan er ook niet best horen en daar heb je ook best zwaar genoeg. Ja, bijna oorspronkelijk, maar ik wil zeggen, ben je daarvan. Hè? Je wordt super emotioneel ervan. En, je leeft er nachts van weg. En dat ben we net gewend. Moeilijk, zeer moeilijk. Ja. Zo'n Melle zit er zo nou en dan dwars in. Maar dan is Heid Wiebe er altijd weer voor de mentale stiepe. Ik waardeer het nooit wel, want ik ga wel regelmatig dat ik het, dan zie ik het even echt nemen zitten en dan denk ik toch van ja, dan kan ik het best even James Heid ondernemen. Die houdt altijd wel een positieve draai. Ja. En wat zei er dan? Nou, je mag het zo sfeer net inzien. Je komt altijd wel met een suggestie, een verhaal waarvan ik denk van oh ja, het komt eigenlijk wel weer goed. Ja. We hebben vroeger wel meer mee maken. Er is wel zo vaker wat gebeurd in die 45 jaar, 46 jaar weer. En als ik het ook wel eens net zetten, jongen, dan zit ik en denk, nou, als dit goed komt, komt alles goed. En toch is alles altijd weer op zijn pootjes gekomen, want ik hou er de goede zin erin. Ik ben altijd aanwezig en ik denk, daarvoor.